Goeie. Wist wat ik ben? Dat zit je hem vertellen. Ze nemen mij het boskwiefke. En hier was ik. In een hol onder de beem. Wist al wel werd ik bij je. In het holtje bij de beem. Vertel je hem een verhaaltje. Een avontuur of mooie dream. Wist hoeveel werd ik bij je. Dat holtje bij de beem. Mijn holtje bij de beem. Goeie. Zo, maar Sjen. Die binnen de uur van het feest. Ik mij ze zelfs net, hè? Hoe krammelen nee. Maar Meindert is er slucht op. En Meindert had Jessie gevierd. Bij mij. Ik zal je hem vertellen hoe dat zo kwam. Dit is Meindert. Meindert de mol. Werd Meindert wennet, is het zuster. Altijd. En stil. Heel stil. Want het is onder de grond. Diep onder de grond. Daar hadden we al van. Maar Meindert net. Meindert vindt het je saai. Oh, er is hier ek heel dan neer te belibjen. Altijd zat zuster. En zo stil. Net één om mij te boetsen. Alleen nog Omke Albert. Omke Albert, was het even met mij een spultje doen? Omke Albert? Nee, jong. Dan moest hij zelfs maar even van mij zien. Ik ben ook wat wurrig, jongen. Ik wil sliepen. Alweer? En tante Mettie dan? Tante Mettie? Nou, even net leven. Ik lees kret zo noffelig. Lid mij maar even. Oh, ik verveel me zo. Morgen ben ik jeetje en ik wil zo graag eens een feestje aan om het te vieren. Maar er is ik hier niet. En er komt echt nooit in del. Daar houdt Omke en tante net van. Net iemand die het weet dat ik al zo gauw jeetje ben. Wist wat? Ik ging op reis. Ja, dat doe ik. Ik ging gewoon ergens in dat het wel gezellig is. En dan vier ik daar mijn feestje. En zo begint Meindert ons zijn lange tocht onder de grond. Hij graaft. En hij graaft. Nou, ik ben benijd. Zou het je misschien ook gezellig wezen? Ach nee, je bent het ook niet. Spietig. Nou ja, dan graaf ik gewoon nog even verder. Hier dan misschien. Hé, nee, hier ik al net. Hier dan. Woef, woef, woef. Hé daar. Woef, woef, woef. Ik schud die van mansje. Als Boppe komt, dan pak ik die. Of ik zal die uitgraven. Dat vind ik mooi werk. Uitgraven. Tinkerom, ik kom eraan. Help. Je wij. Ik moet gauw weer naar onderen. Je moet ik echt net wezen. Meindert trillet erover. Wie het eens wel zo'n goed idee om op reis te gaan? Is dit net gevaarlijk? Hier word ik bang van. Heel bang. Maar ik jou het net op.
Ik beziek het gewoon nog een keer. Ja, juist nou wel. Ik wist het wel. Dit liek het erop. Jissel ik mijn halsje, meidje. Oh, gezellig. En Meindert giet aan de slag. Zo. Zo. En nou goed in best doen en groeien. Oh, wat stenen mijn slaatplantjes er prachtig bij. Oh, echt weer een lust voor de echt. Zo, nou, dit weer dan voor Jood. En nu maak maar eens gauw op bed. Want morgen ga ik het weer smoordrok met de bjensjes. Lekker sliepen, alle jaar. Zo, dat doe je me. Geef me een stukje. En dan zal ik goed mijn bjensjes even lekker verwennen. Ja. Hé? Wat krijgen we nou? Wat zullen we hier beleven? Wat? Kimmie. Mijn mooie tuintje. Wat is je bad? Waar had mij dit geflikt? Hey, hallo. Goeie. Waar je daar? Joehoe. Oh, wat leuk. Nou al visite. Ja, ik wist wel dat het je gezellig was, zo. Ik wijn hier naar me krijgt en jou. Maar ik had nou al Osa net zin. Ik ben jou een jitje en ik jou een feestje. Wil jou ik op mijn feestje komen? Oh, dat liek het mij zo gezellig. Gezellig? Gezellig, zeist? Mij ik misschien eventjes weten wat het zo gezellig is om mijn hele tuin te vernielen? Maar ze zei was die naast, mij ding gezellig. Meidje, dat is het voortkomst. Ik wilde je net wegzien. Gezellig, zei er, die oelewapper. Is er dan net iemand die het mij aardig vindt? Ik deed het net mijn zin. Ik wilde alleen nog maar zo graag gezellig. Och, leven. Wat is er nou? Nou, zo, ik ben altijd zo linnig onder de grond. En omke Albert wil je spultjes maar mee doen. En tante Mettie wil alleen nog maar sliepen. En nou ben ik jeetje. En ik wil het zo graag gezellig gaan. En een feestje aan. En weer, ik wil jouw tuintje net vernielen. Echt net. En nou. Ach, leven stil maar. Zo slim is nou ik weer net. Wist wat? Als Toon nou aan deze kant bloest met die graverij, dan zet ik de plantjes weer overeind. En wist wat? Wij zullen een mooi feestje voor die bouwen. En ik zal een taart voor die meidje. Wat zei Stefan? Joepie! Een echte wiermetaart? Oh, daar ben ik gek op. Gezellig! Mij die jitje mij stook kiezen en toen neemt misschien een patat.
Maar een mol mij soks net leien, wist wat hij het liefste had. Oranje koek mij wiermen, of een slagroompunt mij slak. I wat drek of i wat modder, jongen hij het uit zijn dak. Mij die je krijgt cadeautjes, maar us mijndert hoegt die net. Hij wil liever maar wat snobje, oorzaam weer mooi glad en vet. Oranje koek mij wiermen, of een slagroompunt mij slak. I wat drek of wien wat modder, jongen hij gaat uit zijn dak. Ik stel hem een taartje, meidje, taart mij wiermen of een slak. Want die vindt er oh zo lekker, jongen hij gaat uit zijn dak. Oranje koek mij wiermen, of een slagroompunt mij slak. I wat drek of wien wat modder, jongen hij gaat uit zijn dak. Oranje koek mij wiermen, of een slagroompunt mij slak. I wat drek of in wat modder, jongen hij gaat uit zijn dak. Lang zal hij leven, lang zal hij leven, lang zal hij leven in de gloria. Nou meent het, van hartelijk wens ik mij die jedje. En ik hoop je dat ze nog heel lang mijn boerman blijven meist. En nou maar ze zien wat ik van die maken ga. Een lekkere taart. En eten, Douw en ik. Gezellig. Heerlijk. Oh, een echt feestje. Dankjewel, Boskwiefke. Dat is gewoon deze kant hier. Slagroom. Dit is ook zo'n doffe. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.